Ten tijd van die ben ik niet nog zit hier bij het onderwijs. En dit is mij nog nooit gebeurd dat je die vraag stellen wil. Dit is compleet iets nieuws, ja. Een dag later als het zoe meidje de leerlingen van het Bogerman hadden op voor het allerlaatste examen. Alle ophef in het voor had net al te volle invloed gehad. Nou, ik heb net volle oorsdien. Ik heb gewoon juist er nog een examen oefenen, maar vies ik net. Het is toch, en teksten die kan je nooit echt, dan moet je gewoon veel doen. En ik heb van tevoren heel veel gedaan. En ja, in het laatste paar uren kan je sowieso niet meer echt een punt omhoog krijgen, zeg maar, op het examen. Miranda hier oorzal met vriendinnen in het vliegtuig zitten, op weg naar Spanje. De koffer stiert vanmiddag kleer in de examencel. Als we klaar zijn met het examen, gelijk op de bus naar huis, dan snel eten en op naar Schiphol. Hoop dat we geen files hebben en dan kan onze vakantie beginnen. Net een van de leerlingen was het om voor te blijven. Want oors had ze geen recht op een herexamen, als dat nedig wezen zou. En dat alle keer omdat iemand een examen stellen had en op internet zetten had. Het is de beste jongen die het zelf net in de gaten wat er onrichten heeft natuurlijk. Want dit is los van het feit dat het nergens op liep, maar hij heeft een lietse zandje en 1000 leerlingen. Die had er behoorlijk te pakken hand. En dat is net alleen nog gewoon niet op reis gaan, maar ik meestal niet, die ben je niet erop instellen, weet ik wat hier. Een examen heeft toch een veel grotere impact op hun dan dat wij misschien denken. En dan, om Jelwetwaan is het eindelijk Safir. Chers élèves, je vous souhaite de tout mon cœur bonne chance. Bonne chance. Nog even blokken en dan vakantie.